Ik ben niet Aaf van het Kostjes. Ik ben niet Mark-Marie Huijbrechts. Welkom bij Mark-Marie en Aaf vinden iets. Hoeveel sterren geven wij? De afwas. Nou, welkom. We gaan het hebben over de afwas. Ja, doe je hem wel, doe je hem niet. En hoe doe je dan de do's en don'ts? Ja, ergernisjes. Ergernisjes, wat is een goede methode? Is het een relatielijm? Dingetje, is het een bonding moment? Ja. Of is het juist een ontbonding moment? Ja, splitswam. Ja, splijtswam. Splijtswam, ja, dat was het. Maar splitswam vind ik ook wel een leuk woord. Taalmannetje. Ja, ik ben taalmannetje. Ja, taalmannetje. En dus daar gaan we het over hebben. We hebben gewoon weer de privé, gewoon ouderwets. Oh, met Pierre Karner, dat vind ik ook lekker ouderwets. Nou, die is gestorven. Nee, dat weet ik wel, maar toch dus dat hij erop staat. Ja, omdat hij gestorven is, omdat het een heel belangrijk iemand was. Dat vind ik ook heel goed dat hij voorop staat. En we hebben een probleem. En we hebben een suikertand. En dat is Sky Showtime. En dat is Sky Showtime. En dan gaan we weer eens iets onthullen over onze lievelingsfilms. Precies. Hebben we weer een lievelingsfilm gevonden. Want op zich zijn er zoveel films. Daar zitten films. Er zit altijd wel een lievelingsfilm tussen. Zeker. Mark-Marie. Hoe was jou? Ik heb jou deze week heel weinig gezien. Ik wil even weten hoe je bent. Oh, want je hebt elkaar vaak gezien, hè? Siep ook. Ja. Ja, we zijn echt gewoon. We gaan nu gewoon als driemanschap door het leven eigenlijk. Ongelooflijk, ja. Moet dag en nacht. Samen gaan kijken naar een huis ergens. Want wij waren natuurlijk bij de Podcast Awards. Zeker, waren hartstikke we bedankt daar. Iedereen die zit luisteren en heeft gestemd. Want we hebben hem gewonnen. Want we hebben hem gewonnen. Dankzij jullie. Ja. Dus anders hadden we hem gewoon niet gewonnen. Van hartstikke leuk. Ja, het is superleuk. Moet ik eerlijk zeggen. Kijk, als we niet hadden gewonnen, had ik het ook overleefd. Dan had ik ook goed geslapen. Maar het is wel zo dat als je daar zit en dan komen die vijf genomineerden. Ja. En dan komt zo, en dan komt jouw ding. Dan is dat wel een geluksmoment. Ik was echt een beetje zo. Er was ook een hele romantische foto van ons. Dat we zo heel erg op elkaars gezicht afgingen. Ja. Zo zoenend. Maar ik was echt verrast. Die gaan vergroten en doen we in ons huis. Hangen we die dan zo op een hele prominente plek. Ja, Siep staat ook op die foto's. Dat is fijn. Ja, daarom is het hartstikke leuk. Dus staan we alle drie op. Dat is leuk. Als mensen binnenkomen, ze die zien. Dat is denk ik ook niet. Ja, maar dat was toch een heel fijn. Ik had het echt niet verwacht. Dus ik was helemaal beduusd. Nou, en daarna gingen we dus naar Eva Jinek. Om te vertellen over onze zegen. Ja. Ja. Het was net een beetje een bewogen uitzending. Dat was een hele bewogen uitzending. Ja. Want er waren veel dingen aan de hand. Vooral was wel tegen ons verteld van dat er een soort veiligheidsding was. En ja, zo. Één dat gast die we beveiligd zou worden. Ja, toen dacht ik al wel, dat zal wel John van Heuvel zijn. Ja, want die, dat boek geraden. Was uitgekomen met die man, ik weet niet hoe die heet. Die journalist. Had. Ja, die had het met hem meegelopen. Zijn vreselijke bestaan. Wat ik echt wel heel chockerend vind hoe die man moet leven. En maar dat zijn vrouw niet eens meer kleuterjuf kan zijn, omdat hij zo bedreigd wordt. Op een christelijke school, hè, die dan zeggen, nee, dat willen we niet. Ja. Ja, ergens begrijp ik het ook wel weer. Je bent natuurlijk heel bang dat er iets met haar gebeurt en met die kinderen, ja. Ja, nou ja, ik moet eerlijk zeggen, ik vind het van die christelijke school echt wel een beetje stom. En heeft hij ook nog een brief naartoe geschreven in school, om daar iets over te zeggen, dat hij dat belachelijk vond. Ja, zo zielig. Zij kan gewoon haar werk niet meer doen. Daarom, ja, ik vroeg dus van, heb je nooit aan gedacht te stoppen? Ja. Ja, ik zou het er allemaal niet voor over hebben, hoor. Nee, want maar hij zegt van, ja, ik laat me daar dat soort mensen. En dat heb je ook van die burenruzies. Zeggen mensen, laat me daar niet weggepest hier. Ja. En dan hebben ze 15 jaar hebben ze verschrikkelijk leven. Ja. Want die buren zijn zo vreemd. Denk ik, was gewoon in het tweede jaar gaan verhuizen. Dan had je nou nog maar een de vraag lekker bij hem, denk ik wel, is, zou hij dan nog steeds onbeveiligd door het leven kunnen als hij nu stopt? Want kijk, die mensen blijven hem misschien bedreigen. In het begin natuurlijk niet. Maar op een gegeven moment. Kijk, als je in, weet ik van waar woont, en je gaat gewoon met twee, en je gaat vanuit daar schrijven, of je gaat boeken schrijven of zo. Je kan natuurlijk een soort ander leven voor jezelf proberen te dingen. Ja, en het is verschrikkelijk dat je door gedwongen wordt. En het belachelijk. En het is ook belachelijk dat iemand vanuit de gevangenis dat allemaal nog kan regelen ook. Afschuwelijk, ja. Dus, maar ik gun het hem zo. En ik gun het vooral zijn vrouw zo. Ja, en zijn familie. Het Want is gewoon voor iedereen toch nog heel iets naar meer een keuze dat is waar. Dan voor die vrouw. Ja. Dus dat ik zag ook wel in zijn gezicht de vroeging daarover. Ja, daar heeft hij duidelijk heel moeilijk mee. Ja, dat snap ik ook. Maar goed, hij was er dus. Dus er was beveiliging. Ja, en toen was hij weg.
Ja. En toen stonden dus die twee jongens op. Ja, dat waren dan jongens die gingen roepen Qatar, Qatar, Qatar. En die gingen alsof demonstreren. Alsof hij met z'n allen mee moesten doen. Die stonden alsof hij met z'n allen zouden gaan staan. Met ons handen omhoog. Oh, dacht je dat Qatar, ze dat wilden? Ja, dat zeiden ze allemaal. Ze zeiden allemaal, gaan staan iedereen. Oh, dat had ik helemaal niet door. Ik was gewoon een beetje zo te kijken, wat gebeurt hier nu eigenlijk? Ik ga natuurlijk niet staan nou. Nee. Nou ja, wat ik er dus een beetje jammer aan vond. Nou, ten eerste ging achteraf iedereen zeggen, dit was ingestudeerd, want het is een publiek stunt. Iedereen wist het, ja. Van even, je denkt, nou, dat was helemaal niet zo. Dat was echt, we hebben ook achteraf gezien hoe zij nog met die jongens even praat. Het was niet van, hey, bedankt voor jullie act hier. Zij was er ook al door overvallen, alleen ze handelde het vrij goed. Maar wat ik er jammer aan vond, was dat het volgens mij van die jongens uit niet echt een oprechte actie was. Omdat het meer gewoon zo was, een leuke qua jongensstreek voor YouTube of voor hun Instagram. Ja. En dat viel me een beetje van ze tegen. Ik denk, nou prima als je actie voert. Beetje saai om het steeds weer in hetzelfde tv-programma te doen, maar oké. Maar het voelde niet achteraf niet helemaal oprecht. Een paar dagen later toen ik ging bestuderen hoe zij er verder zelf mee om waren gegaan. Ja. Dat vond ik er jammer aan. Nou, dat was sowieso niet oprecht. Omdat ze ook zeiden van, ja, er is helemaal geen aandacht en zo. Terwijl, ja, even hier heeft er hartstikke veel aandacht aan besteed. Het is niet een onderwerp wat mensen is ontgaan. Nee, dus dan denk ik, ja, dan was het ook vanuit hun echt gewoon. En ze zeiden ook, ja, voor de bouwvakkers van Qatar. En zo. Ja. Het was allemaal een beetje op een soort. Het was niet doordacht. Dat vond ik gewoon een beetje. Dus daarom dacht ik later, oh, het was gewoon eigenlijk alleen maar een actie om in de aandacht te komen. Ja, dan vind ik het niet fijn. Het was een beetje Fisher-Price, mijn eerste actie. En Het was niet heel. Ze waren ook een beetje heel gauw uitgeluld toen zij eigenlijk zei van, er is al heel veel aandacht aan besteed. Nou ja, ze hadden ook helemaal niet bedacht wat ze wilden doen daarna. Want ze hadden volgens mij het idee, en dan gaan we staan. En voor de rest hadden ze niet nagedacht wat er dan zou gebeuren. Wat ze wilden. Het plan was niet doordacht. Want ik dacht elke keer, en wat willen jullie nou? Wat wij doen? Want jullie staan hier, wij zitten hier. Ja, zeg het maar. Het was heel wonderlijk. Maar wat me er wel weer ineens van, dat ik dacht, je bent super kwetsbaar als je daar zit. Ja. Want daar ben je eigenlijk helemaal niet heel erg van bezig. Bewust. Nee. Ik ben me daar nooit van bewust. Ik heb 15 jaar bij de Wereld Door. En daar viel het eigenlijk mee. Daar hadden we het helemaal niet. Toen was dit nog niet helemaal op gang, geloof ik. Er zat ook altijd publiek bij. Ik heb het nooit gezegd, maar ik vond het toen al raar dat dat niet veel vaker gebeurde. Want dat was natuurlijk het moment. Daar keken weet ik hoeveel mensen naar. Allemaal live, ja. En dan kon je gewoon, daar was ook niet enorm. Nee, kon je gewoon opstaan en dingen gaan roepen. Ja, ja. Dus nu hebben mensen dat ontdekt. Ja, duidelijk. Maar je kan er niks aan doen. Dat is het een beetje. Zolang je publiek in je studio laat. Kijk, je kan natuurlijk wel zeggen, je mag geen geweer of pistool meenemen. Maar je kan natuurlijk niet zeggen, we gaan checken of jij iets gaat roepen midden in de uitstaan. Nee, daar kan je helemaal niets aan doen. Nee, dus dat vind ik ook een beetje inderdaad dat achteraf dan Eva overal de schuld van krijgt. Die denkt, ja, dat is een wat moet zij doen? Zij kan niet aan elk publiekslid een contract laten tekenen. Ik ga nooit opstaan. Dat bestaat gewoon niet. Nee. Dus dat was. Verder had ik ook een hele erge hoestaanval tijdens de uitzending. Dat vond ik heel vervelend. Oh, ik denk, oh jezus. Het was echt verschrikkelijk. Ik zag jou zo langzaam doodgaan. Nee, ik ging dood. Ga nou van de tafel af. Jij zat de hele tijd mij met je ogen. Ik zat op een gegeven moment ook zo met mijn vingers zo lopen uitbeelden. Zo. Maar het probleem was, Olof Hemme, dat is die eminence Gries die spreekbeurten daar houdt. Ja. Die stond die spreekbeurt te houden. En ik dacht, als ik nu naar de uitgang moet om even buiten te gaan hoesten, dan moet ik recht door beeld waar hij wordt gefilmd. Dat vind ik zo grappig, want dan heb je een soort ontzettend raar beeld van jezelf, dat je 3,20 meter bent, want je kwam helemaal niet hoger. Hij komt helemaal niet in de buurt. Een heel klein podiumpje. Nee, helemaal niet een klein podiumpje. Echt, daar kom je helemaal niet in de buurt. Ik had gewoon zo. Nee, maar de opnameleider, ik was met hem ook al allerlei meme-gebaren aan het maken, en die was er van, even wachten, dan kan je straks naar buiten, en dan kan je hoesten, maar even wachten. Dat gaf en jij was het met je vingers aan het armen. Gewoon, loop, nee, maar ik zal heel eerlijk zijn, ik vind in een live uitzending kunnen gewoon dingen gebeuren. Dan kan je echt en dan moet je weg. En dan moet je gewoon weg. Je moet minder, je moet dat tv minder heilig vinden. Ik ben weggegaan. Ik snap het wel, maar ik vond dat je te lang bleef wachten. Ja. Ik denk, ga gewoon, al struikel je en val je voor. Oh ja, daar heb ik ook zin in, Rudolf. Nee, maar ik bedoel, dat hadden we wel uitgelegd. Dat is bij live namelijk altijd makkelijk. Dus minder. Nee, dat is waar. Het was verschrikkelijk. Minder, het was verschrikkelijk. En mijn zoon, die had ik meegenomen, die zei heel boos, kon je niet even wachten tot reclameblok met hoesten? Nee, dat kon natuurlijk niet. Want je zat echt helemaal met tranen. Ik was helemaal en ik weet hoe erg dat dan is. Dat was zo erg. Maar goed, daarvoor excuses, ik kon er niks aan doen. Nee, maar je kon er gewoon echt helemaal niks aan doen. Ja, maar heel goed. De afwas. De afwas. Vroegen we jullie ruzie over wie de afwas moest doen? Het is echt best wel grof. Maar mijn vader deed dus altijd de afwas heel slecht. En om zijn beurt moesten wij dan afdrogen. Met z'n drietjes, dus één en elke dag. En
dat moment dat wij het huis verlieten, werd er een afwasmachine aangeschaft. Och. Dus toen dacht ik ook, hadden we dat niet wat eerder kunnen doen? Want dan hadden we best wel veel gedoe en ook hele vieze borden en kopjes, wat is ons geschild. Mijn vader kon echt niet afwassen. Nee. Dus we hadden het net in de live even over het teruggooien van vieze dingen. Hè. Ja, dat, dat was bij ons een heel groot dingetje bij ons. Nou, ik deed dat gewoon, want mijn vader had het allemaal niet zo goed door. Maar als hij even de andere kant keek, dan gooide ik eigenlijk alles wat hij afwas, dan gooide ik minstens één keer terug. Want hij, hij deed alleen maar een soort beweging halen met die afwasborstel, maar... Ja, maar ik vind wel sympathiek van hem dat hij niet zegt... en dan elke avond twee moeten afwassen en afdrogen. Nee, dat vind ik wel dat hij dat zelf deed. Ik ben stom verbaasd over dat hij dit deed. Ja. Want hij heeft verder nog nooit een huishoudelijke taak gedaan. Maar dit deed hij gewoon. Nee, maar daarom dat vind ik ook wel. Ja. Ook jullie gewoon sowieso de afwas kunnen laten doen. Makkelijk. Ja, makkelijk. Nee, misschien vond hij dat leuk. Misschien en wat deden jullie het... tijdens het afwassen? Praten. Dus dat was precies wel gezellig. Ja. Ja, het was wel een gezellig moment. Ja, daarom. Bij ons hadden we op een gegeven moment de regel... mocht je maar twee keer iets teruggooien of zo. Er was een maar hoe zat het dan bij jullie? Jouw moeder deed dat? Of? Nee, mijn moeder deed dat niet. Nee, mijn moeder maar jullie hadden die tante die kwam afwassen. Tante Wil, die kwam één keer in de week afwassen. Maar tante Wil... Weinig ook eigenlijk één keer in de week. Ja, daarom. Dus er moest wel, eens tussendoor afgewassen worden. En dan dat deden wij dan. Ja. Maar zodra ze dachten, nou, ze komt vrijdag... dan kunnen we woensdag al wel alles gewoon laten staan. Want dan kan het, dan heeft ze ook lekker wat moet te doen. Zijn geweest. Ja, nou, ik denk dat mijn moeder misschien wel afspoelde of zo. Ja, of dat wij dat deden. Want dat kan, anders is het echt... Nee, want te doen. Een, ik vind altijd nou, eet ik niet zoveel, maar een boter, een pan met aardappelen... dat ja, er zo dat is, aardappelen... Aardappelen is lijm. Ja. En dat zit dan zo aan de kant. En dan is dat, vind ik altijd super vervelend. Nee. Ja. Dus wij deden het dan wel. En wij zongen en zo tijdens de afwas. Ja, het was heel leuk. Dat was heel leuk. Maar je bedoelt met wij, dus jij en je zussen. Jullie waren het afwasteam. Ja. En tante Wil. Maar, en tante Wil. Ja, die was meer de afwasmachine. Precies. Ja. En wij waren dan van de dagelijkse dingen. En de kleinere dingen en zo. En die deden wij. En dan zongen we. En ik weet nog dat als er dan een verjaardag was. Dan was er een verjaardag geweest. Echt zo met z'n allen rond een hele grote tafel. En dan heel de familie, iedereen. En dan aan het eind kreeg ze dan Zult mee, precies. En dan was iedereen weg. En dan ging ik alleen dat allemaal opruimen. Nee. En dan zonder ging... dwang. Ja, want, dat hadden ze heel slim gedaan. Dan de volgende dag, nou, dan was ik de hele dag... Och, en onze Marie alles opgeruimd. Dan kan hij zo goed... Oh, dan kan niemand. Daar deed je dat allemaal voor. En dan deed ik dat voor die pluimen die ik dan echt? Kreeg. Ja, ik keek daar natuurlijk helemaal niet doorheen. Ik dacht er echt gewoon... Dat ik dacht, ja, zie je wel, ik kan er ook echt nou ja, waarschijnlijk goed. Waren ze er ook dolblij mee. Nee, ze waren natuurlijk dolblij mee. Want het is verschrikkelijk om een hele verjaardag op te ruimen. Het is verschrikkelijk, al die glazen afwassen en zo. En alles opruimen en alles... dat was ongelooflijk. Dat deed jij allemaal voor dat een pluim. Deed ik allemaal voor die pluim. Dan, en dan deed ik muziek aanzetten. En dan was ik zo alleen zo'n beetje zo aan het opruimen. En dan de volgende dag, heel erg, waren zij natuurlijk ook niet dom. Nee. Dus heel de dag maar, god, echt heel goed en al. Ja, ik zou er een jaar waar over zouden praten. Zouden ze zijn zonder jou? Nou, dan denk je, ja, inderdaad, ja, waar zouden ze zijn zonder mij? Dan stond het allemaal te wachten op tante Wil. Ja, dus als het de volgende dag, als het volgende feest weer was, dan was het, dan, en dan deed ik ook nog vaak van dat het zo'n verrassing leek. Maar zij wist natuurlijk al lang dat ja, ze dacht, gaan we al gaan naar bed en dan zien we wel wat er gebeurt. Daar gaat hij weer, die kleine kabouter. Maar vanaf welke leeftijd deed jij dit soort werkzaamheden? Ik denk 10 of zo, of 11. Echt? Ja, ongelooflijk, hè? Ja, ik ben mijn leven best wel uitgebuit door Jan en alle man. Ja, door pluimpjes. Ja, gewoon door middel van mezelf, hè? Gewoon door de onzekerheid. Ja. Ze hebben me aan de ene kant onzeker gehouden, dus ze denken, als we dan iets leuks zeggen, dan is hij ook meteen zo blij. Is hij zo blij. Het is een heel zielig hondje, wat je heel af en toe een klein brokje geeft. Ja. Ja. Ik heb hier heel erg zitten huilen over een hondje wat... Er was een film, dat was een hele oude Duitse film van een hondje. Als een man die werkte bij iemand, niet als ober, maar als butler. Ja. En die had een hondje gevonden op straat, een heel zielig hondje. En toen moest de hondje moest weg, want daar waren ze achter gekomen. Had, hij was mocht een beetje geen hondje, hebben, want die had hij op zolder, had hij natuurlijk de hondje stiekem. Hoorde, nou, toen was de meester, de man van het huis of zo, die was erachter gekomen, die moest het hondje weg. Had ze het hondje weggedaan. En toen had hij het hondje weer gevonden in het circus. Hadden ze, en nee. Deden ze op een hete ijzeren plaat. Zetten ze dan
dan het hondje. En dan ging het hondje natuurlijk, want die pootjes uit. En dan ging je dan, dan leek het net of... Kijk, dit hondje kan dansen, maar dit hondje kan niet dansen. Het hondje was gewoon was zeer aan zijn voetjes. Dus die stond dan zo bovenop. En dan zat ik te huilen. Wat een afschuwelijke film. Ja, het was een verschrikkelijke film. Maar uiteindelijk was het allemaal goed gekomen. Toen mocht hij weer, toen was die man, die meester van het huis was doodgaan. En toen mocht zijn hondje wel in huis. Dus dat was echt wel een mooi verhaal. Jeetje. Dat is een mooi kerstverhaal, vind ik. Moet je even voorbij komen, eerlijk gezegd. Ja. Weet je wat ik altijd doe, wat heel vervelend is? Afwas zijn we weer? In de afwassfeer. Ja. Wij hebben natuurlijk een afwasmachine, maar sommige pannen moet je met de hand doen. Of je hebt te veel afwas en dan doe je de pannen met de hand. Maar ik heb een beetje de neiging om dan dingen in de week te zetten. Ja. En er nooit meer wat mee te doen. Oh. Dan ga ik gewoon naar bed. Oh, ja. Dat kan jij. Ja, en dat op een gegeven moment heeft Gijs het ook wel gezegd van ja, jij zet altijd gewoon overal water in en dan verdwijn je. Maar op zich goed. Binnen de week is prima. Binnen de week is hartstikke leuk, maar daarna moet er toch nog iets gebeuren met zo'n pan. En je moet je niet gewoon gaan slapen en denken, dit lossen we op. En dat is wel iets wat ik al mijn hele leven best wel doe. Ja, maar dan heb je de helft van het werk al gedaan. Dan is het helemaal niet zo erg als iemand anders dan de andere helft doet. Ja, zo kan je het eigenlijk ook wel zien. Dus hij kan gewoon... Ja, hij doet dan kan het gewoon makkelijk afwassen. Ja, wat ik tegenwoordig doe nu met de... Kijk, we hadden geen vaatwasser. Want ik vond vaatwasser altijd onzin. Oh, ook niet in je volwassen leven? Nee, ook niet in mijn volwassen leven. Nee. Heerlijkste uitvinding van de wereld. Ja, maar wij waren er niet gewend en ik vond het helemaal niet erg om af te wassen. Dus ik waste dan gewoon af. Prima. Maar toen kochten wij een huis en daar zat een vaatwasser in. Ja, daar ga je hem niet uitslopen. Ik ben geen moeder Therese die dat eruit gaat slepen. Dus ik dacht, nou ja, oké, prima. Maar toen vonden wij dat zo fijn. Ja, tuurlijk. Dus nou zou ik nooit meer zonder vaatwasser willen. Terwijl, ja, toen we het niet hadden, vond ik het eigenlijk ook prima. Maar nu, ik doe dus alles afspoelen. Maar vroeger deed ik dan de kraan op warm... En dan aan. Ja. En dan duurt het een tijdje voordat het warm is. Want het moet van boven komen en zo. En eigenlijk, tegen de tijd dat dat warm is... ben ik eigenlijk al best wel... Heb je alles al afgespoeld? Ja, of in ieder geval veel. Dus, wat ik nou tegenwoordig doe met de gasrekening... denk ik doe het gewoon op koud. Ik vind het een lifehack. Ja. Het maakt inderdaad niet zo heel veel uit. Nee, en mensen zijn, je bent gewend om het dan op warm te zetten... maar dat duurt lang voordat het dan warm is. Dus dan kan je eigenlijk beter gewoon meteen koud doen. Want dan zit die ketel wel te proberen om allemaal... Ja, om die warm... zit als gek te rammelen. Ja, dat is niet handig. Nee, en je schiet er eigenlijk niks mee op. Koud spoelen, hashtag koud spoelen. Ja, dat vind ik een goeie. Ja. Zeker. Hey, en ben jij, volgens mij ben jij wel zo iemand... Ik ben ook niet een hele precieze afwasser. Ja, ik ben wel precies. Ja, hè? Ja. Ik vind bijvoorbeeld een vergiet. Een vergiet, dan heb je al die kleine gaatjes. En soms zie je daar nog wel eens gewoon kleine stukjes eten in zitten. Maar dan denk ik, ja, volgende keer gooi ik er een pan hete pasta in... en dan spoelt dat vanzelf wel weg. Ja, nee. Nee, ik had nu via het tip van Jet, van Jet van Nieuwkerk... Je hebt altijd hele leuke tips. Je hebt altijd leuke tips. En daar zag ik, wat ik altijd... Een knoflookpers vind ik ook een gedoe. Ja, heb ik al heel lang niet gebruikt. Ik snij knoflook nu altijd gewoon met een mesje. Oh, maar zij had als tip zo'n soort zo'n pers. Dus dan, dat is een soort wipachtig gebeuren van ijzer. Ja. En dan leg je de knoflook zo gewoon op de... Nee, niet op de grond, maar op de... De bodem? Op de bodem? Ik hoor op mijn Nee, gewoon op het aanrecht. Oh, op het aanrecht zelf. En dan druk je eroverheen. Erop. Oh, en zoals een eiergatenmaker dingen. Ja, maar daar zit ook nog wel iets aan de onderkant. Dit heeft geen onderkant. Je drukt gewoon er doorheen. Oh, en dan kan je ook makkelijk die gaatjes weer schoonmaken. Ja, want dan zit je niet met dat holtetje waar die knoflook al zo in zit. En natte knoflook vind ik heel vies. Ja, en die krijg er nooit meer uit. Nee, dus daar word je ook gek van. En dan ga je handen. Maar aan mijn handen heb ik dan die ijzeren zeep. Ja, ijzeren zeep tegen de knoflook. Ja, ja. Dat werkt supergoed. Maar ik heb toch een tip nodig. Misschien heb jij die wel. Met hete peper snijden. Ja. Dat zit ook altijd nog aan mijn vingers. Oh, en dan steek ik altijd daarna mijn vinger in mijn oog. Oh, gewoon altijd. Ik weet ook niet waarom, maar... Maar handen wassen helpt ook niet echt. Het blijft gewoon zitten. Je hebt wel een verkoudheid in het algemeen, of niet? Ja. Voel me niet zo lekker. Nee. Maar, dank je dat je er naar vraagt. Nee, want ik dacht niet heel te zitten. Ja, ben je ook best wel veel gehoest, zoals je weet. Zeker. Maar ik wist niet of dat nou vanuit die verkoudheid nog kwam... of dat de verkoudheid aan het afnemen is, of dat het nu... Het neemt niet echt af. Nee. Nee.
Dat is vroeger in de tijd van AIDS, zei ze altijd... oh god, die komt niet van zijn verkoudheid af. Dat was een slecht teken. Oh ja? Nou, ja, maar dat zal bij mij 4 dagen, maar oké. Okay. Zal bij jou wel meevallen misschien, hè? Maar goed. En ik zei het, zal ik later op de crematie zeggen. Ik zei het nog. In de het podcast. Terug te vinden op nummer 99 is dit. Is dit 99? Hij was eventjes gewoon vertrokken. Ik zat gewoon kleren te kopen. Ja. Oh, ben je een winterjas aan te schaffen? Zie, was even eens net die place. Dat is echt zo, wat? Waar ben ik? Oh, Julia. Misschien zat hij wel naar Sky Showtime te kijken. Misschien zat hij gewoon een film te kijken. Ja, want dat kan nu. Want ja. Het fijne is nu, als je lid wordt van Sky Showtime... dat kost 6,99. Als je het nu doet, dan betaal je de helft van de prijs voor altijd. En dat is... Dat is nu 3,49. Het is een splinternieuwe streaming service. Ja. En ze hebben allerlei grote studio's. Paramount Pictures, Universal Pictures. Heel veel films. Ja. Entertainment voor iedereen op elk moment. Ja. En wij gaan nu even zeggen wat wij leuke films vinden die erop staan. Ja. En mijn tip zou zijn Lady Bird. Vind ik ook een hele leuke film. Mooie film. Ja. Supermooie film. Ook wel grappig, maar ook heel mooi. Ja. En daar zit een beetje alles in. Hoe heet die hoofdrolspeelster ook alweer? Greta Gerwig of zo? Nou, dat weten we niet meer. Nee, die heeft die moeilijke Ierse naam, waar we laatst ook al hadden. Oh ja, Ronan Shaughnessy. Volgens mij. Nee, haar voornaam is al Siobhan. Siobhan Shaughnessy. Die is heel goed. Ik heb die film 2 keer gezien. Hey, Siobhan! Ja. Siobhan. Nee, als ik haar op straat zou zien, zou ik haar niet naroepen. Want Het is gewoon onmogelijk. Echt een onmogelijke naam. Maar Siobhan doet een hele goede job in die film. Ja, sowieso doet hij een hele goede job. Want die zit in heel veel films. En zij is super. Ik vind haar een super fijne actrice. En jij? Mijn tip is, er staan er meerdere op, Jackass. Ik vind dat, het sluit helemaal niet aan bij Lady Bird. Om uit een heel ander vaartje te tappen. Ja, ik ben echt waar? Best wel gek op die Jackass films, eerlijk gezegd. Maar dat doen ze gewoon naar. Een piemel vast niet op een plankje. Ja, een stuk vuurwerk en dan steken ze dat vuurwerk af. Of ze gaan wasabi snuiven. Dat vind jij leuk om te zien. Ja, en wat ik het mooist vind, ik zie het gewoon echt als kunst, is dat ze dan een heleboel muizenvalletjes neerzetten. En dan moet zo'n jongen daar in zijn blootje doorheen gaan kruipen. Jij ziet niks liever. Ik weet niet wat dit over mij zegt, maar... Nou, veel. Ja, heel veel. Het is richting Marina Abramovic. Ja, nou, maar echt, ik snap dus niet dat mensen niet... Ik bedoel, die Jackass-films worden heus best wel goed beoordeeld. Maar het is gewoon echt kunst. Ze brengen het ook heel goed in beeld. En ze verzinnen het allemaal heel origineel. Jezus, ja. En ze doen zichzelf krankzinnig veel pijn. Dat vind ik ook zo raar dat je denkt... Maar dat vind je dus leuk om te zien. Nou ja, het staat zo ver van mij af. Ik bedoel, ik durf niet eens auto te rijden. Dus ja... Ik zou nooit kunnen meewerken aan dit programma. Maar dat andere mensen zich heel erg pijn doen, zeg maar. Dat... En daar zoveel lol bij hebben. Precies. Ja, dat vind ik leuk. Daar heb ik ook een bepaalde opwinding bij. Nee, het is niet seksueel. Het is gewoon entertainment. Maar echt, ik vind het heel knap. En wat ik heel leuk... Ze hebben altijd 1 cameraman. En die hoeft het alleen maar te filmen. Die gaat altijd kotsen. Als het hem te veel wordt. Dat vind ik ook leuk. Ja, vind ik ook heel leuk. Ik stel het echt zo te wachten. Maar dan gaat die cameraman alweer over zijn nek. Echt waar? Ja, wat grappig. Ja, ik vind dat heel leuk. Zo'n vriendengroep die de hele tijd elkaar pijn aan het doen is. Wat grappig, ik vind het echt heerlijke films. Dus dat is mijn tip. Ja, maar Lady Bird is ook hartstikke leuk. Dat is een hele goede tip, ja. Want hoe laat is het? Sky Showtime. Ga snel kijken op skyshowtime.com. Nou ja, en dat vind ik ook fijn aan afwassen, moet ik eerlijk zeggen. Dat als je dan hebt gegeten... En iemand, dat was bij ons natuurlijk dan kookt Karim en dan ga ik afwassen. Want inladen en uitladen vind ik allemaal helemaal geen probleem. Maar je was nu toch niet meer af? Nou, ik spoel af. Ja, precies. Je spoelt een paar vorken af, zeg maar. Nee, ik ben dus een hele hysterische spoeler. Oh, je spoelt echt alles af. Ja, ik was er bijna af. Ja, dat deed mijn oma ook altijd. Ja. Dat was het eigenlijk al schoon. Ik en je oma hebben echt heel veel gemeen. Ja, nee, echt dus, serieus. Ik doe heel veel echt groundwork en dan doe ik ding. Maar daarna heb je echt zo'n idee, hè, lekker nu koffie en dan kan de avond beginnen. Ja, ja. Het is zo het begin van de avond. Ja, wat het ik is leuk aan lekker vind. Zo klitter, kletter, klatter in de keuken en dan mag je gaan zitten. Ik kan namelijk niet naar bed met spullen op de aanrecht.
Dan moet je niet bij mij in huis komen wonen. Nee, dat, want bij jou staat er overal iets meer water erin. Ja, er staan veel pannetjes met veel water erin. Ja, nee, ik kan dat niet. Maar ik kan wat doe je dan als... Want bij ons is ook vaak de afwasmachine gewoon te vol. En dan staan er nog dingetjes te wachten op de volgende ronde. Dat kan jou ook niet. Nou, liever, wij zijn met z'n tweeën. Ja, dat is waar. Hoe vol wordt die afwasmachine helemaal? En wat ik dan ook nog wel eens doe... Dat is misschien ook wel een goede tip voor jullie. Dan doe ik een aantal grote items doe dan met de hand. Ja, nee, dat is dus het hele idee met dat in de week zetten. Maar... Ja, maar dat doe ik dan... dat maak je ook af. Ja, dat maak ik altijd af. Ja. Ik kan niet... En zet je het dan in een klein druiprekje? Of ga je het dan helemaal afdrogen? Ja, ook nog. Ga ik afdrogen, ja. Ja, wat een werk, hè? Ja, maar ik kan ook niet naar bed met kussens op de bank zomaar... Her en der. Random. Zo goed dat je geen kinderen hebt. Nee, want dan dus moet je om meerdere redenen, ook voor mezelf, supergoed. Heb ik natuurlijk ook bewust. Ze stort half in. Ik ben dood. Maar nee, dus om meerdere redenen is dat een echt een goed idee dat ik geen kinderen heb, want ik zou dat de verstoring en ook de verschillende leeftijden zou ik heel moeilijk vinden. Dus. Ik zou het vervelend... Dan krijg ze een baby zijn, dan kun je helemaal niks zeggen. Dan zit je poepen alleen maar... Zoveel. Dan is het, vind ik het zo'n egoïstisch iets in je huis. Belachelijk. Oh jee, daar moeten wij alles mee doen. En er komt niks terug. Dat vind ik een vervelende periode. Ja? Dan gaan ze zo half praten en dingen. Dan zit je heel te achteraan. Nee, niet daaraan zitten. Nee, ja, niet dat bij is de moeilijkste contact. Periode. Dat is ook vervelend. Dat ze ook alleen maar hebben. Dan worden ze ouder, dan krijgen ze... Komen er ineens vriendjes, die komen dan in jouw huis, die je helemaal niet uitgezocht hebt zelf. Dan komen de ouders die kinderen ophalen, daar moeten ook iets mee. Ja, wil je misschien wat drinken? Oh ja, ik wil drinken. Maar een bakje koffie. Heel de avond zit je met die maffe moeder van Joke. Dus dan denk je, Jezus, Joke moet niet meer als vriendin komen, want dan zit ze met die moeder. Dus je hebt in alle periodes van een kind leven... Ja, dan was de pubers. Oh, ik moet daar echt niet aan denken. Laat me alsjeblieft maar rust. Nee, serieus hoor. Dan laat me maar alleen in het bejaardenhuis zitten als niemand op bezoek komt. Maar daar heb ik er voor over. Voor heel die periodes tot... Ja, tot dat je die rotperiode in ieder geval niet hebt gehad. Jezus, en dan zijn ze 30, dan komen ze janken, want dan gaan ze scheiden. Dan willen ze bij jou komen wonen en zo. Dat je denkt, Jezus, ik dacht dat het afgelopen was. Ik ben niet thuis. Ja, ik ga het nog een keer proberen. Op je deur ja, hij slaat je. Dat is ook een vorm van aandacht. Kom op. Nee, snap je? Dus het is, dus ik zou van in alle periodes... Dus eigenlijk alleen kinderen... maar in het bejaardentehuis eventueel als bezoek zou je het nog wel willen. Maar dan heb je al die investeringen natuurlijk moeten doen. Nee, daar zou ik het niet voor over hebben. Maar dan vind ik ook rendement is al zo klein. Rendement is laag. Is dat zo klein, want je zal zien dat ze dan ook nog... Oh, we gaan in Hongkong wonen. Ja, en dan gaan dus ze gaan alles zelf erin dood. Gestopt. En dan gaan ze naar Hongkong en dan zit je toch nog alleen in het bejaardentehuis. Nee, dat wil je niet. Nee, ik zou dan wel dat ze iets tekenen dat ze dat moeten ze blijven verplicht leven. Zijn dat ze bij mij dat ze het zorgen voor mij als ja, ik oud ben. Ja, al die liefde die jij erin hebt gestopt. Ja, want dan kan ik mezelf natuurlijk niet stoppen. Dus dan ben ik toch een hele leuke vader. Oh, ik kan dan niet tijdens dat zo'n kind rondloopt op de wereld denken. Zonde. Ik ga er me niet te veel aan binden, want snap je wacht wel tot ik in het jaar thuis zit. Dat gaat niet. Nee, dat gaat inderdaad niet. Nee, het is van alle kanten heel goed. Bovendien zaten we toen bij Jinek over dat hele overbevolking. Dus daar werk jij op zich niet aan mee aan de overbevolking. Dat nee, vind ik en ook voor het milieu is het ook helemaal niet goed, hè? Nee, absoluut niet. Want je hebt in principe vier kinderen grootgebracht. Nou, jij bent eigenlijk ontzettend slecht voor ik het milieu. Ik mag nooit meer... Ik kan die auto rijden, dat scheelt. Nee, het is maar, niet echt een keuze geweest. Nee, maar... dat zou goed zijn als je altijd op dezelfde plek blijft. Maar dat doe je niet. Dus je gaat wel met andere mensen een auto. Je gaat wel met de vliegtuig. Ik verplaats me wel. Dus, het is, dus dat zou je dan niet moeten doen. Nee, het is waar. Kinderen zijn zeer milieuvervuilend. Jij bent eigenlijk op alle fronten... Verkeerd bezig. Heel verkeerd bezig. Maar goed, ja, dat is nu jouw zo keuze. Zo is de mens. Snap je? Maar, ja, en er liggen altijd kussentjes op een bank in allerlei rare volgordes. Ja, even het leuk om te kijken naar mensen die elkaar pijn doen, vrienden. Die elkaar pijn, dus met mijn kinderen samen. Ze hebben die films ook heel leuk. Wonderlijk. Als ze over 100 jaar hobby, hè? Jou terugvinden en jou gaan analyseren, denken ze, hier we hebben nou iemand gaan. Gevonden. Hier is de wereld naar beneden. We hebben nou iemand gevonden. Ja. Ja. Wat een figuur. Wat een figuur, jongens. Is daar dat. Is het fout gegaan. Dat was het geniermoment. Oh ja, nog even een gekke lifehack waar ik niet in geloof. Over afwassen, ja. Gijs doet altijd, als je een paar dingetjes even moet afwassen... gewoon 3 glaasjes of zo... dan gaat hij een kwak afwasmiddel op het aanrecht doen. Zodat hij als een soort... als ware hij een kunstschilder af en toe... met de afwasborstel een klein beetje afwasmiddel kan pakken... en dan
poetsen en dan weer... Maar dat vind ik dus helemaal geen goed idee. Nee, vind ik ook niet goed. Hij gebruikt te veel afwasmiddel. Veel te veel. Sowieso. En hij ruimt het ook niet op daarna. Dus dan wat Jezus, het rendement is... wat zijn is, jullie voor varkens? Dan ligt er gewoon zo'n hele grote, dikke Blas. Groene kwak op het aanrecht. Ja, want die wil hij later nog gaan gebruiken of zo. Of hij denkt er gewoon niet over na. Maar dan denk ik, ja, gooi het dan gewoon even in al die glazen één kwakkie en maak nee, het even schoon. Wat je beter kan doen... Nu komt het. Is... in het eerste glas een klein beetje doen, daar water bij doen, dat afwassen, dan dat water in het andere glas doorgieten. Doen. Dat vind ik ook. Wat ik ook wel eens doe trouwens. Wat doe je ook wel eens? Stel je hebt een grote slaakom die je stel, gaat afwassen. Stel je hebt een eentje. Ik stel het voor. Ik stel het me voor. Ik heb een grote slaakom. Oh, leuk. Ik geef je even een paar minuten. Ja, prima. En ik zet een muziekje bij op. En dan heb je slaadressing die je gewoon maakt en maak je zelf slaadressing? Ik maak altijd zelf slaadressing. En elke keer een nieuwe. Of doe jij? Ik heb niet in een flesje. Elke keer nieuw. Oh, ik zou het eigenlijk in een flesje moeten doen. Het is fijn om. Ik doe heel veel maken en dan doe ik in de fles. Dan kan je elke keer. Dat is elke keer dat je denkt: goh, fijn, dat hoef ik niet helemaal zo. Ja, dit is heel dom. Dit is, nou ja, oké. Okay. Maar goed, een tip. Even tussen. Ja, maar goed, ik heb een hele grote slaakom. Heb je een hele grote slaakom? Ben je aan het afwassen? Bent het afwassen. En dan gebruik je die slaakom eigenlijk als ware hij een tijl. Ja, dat doe ik. En dan ga je daar weer andere dingen nou, dat in. Doe ik. Nou, ik dacht dus dat ik de enige slimmerik was die dat deed. Nee, dat doe ik. Dat en wat ik ook al slim. Doe, voordat ik dus ga eten, heb ik al... Sopje. Er is altijd wel een of andere kom of zo. En daar doe ik dan alle, niet gereedschap, maar alle keukengereedschap al in met water en zo. Oh ja. Ja, dat als ik straks... Dus dan, jouw is keuken het al... ziet er eigenlijk al best wel heel netjes uit als je gaat eten. Ja. Je bent echt net mijn oma. Maar oma, ik weet ook niet hoe ze het van zien. Het zag een beetje anders. Nee, maar dan gingen we eten bij. Ja, ik kwam natuurlijk uit het huishouden van Jan Steen, maar dan gingen we eten. En dan stond dus het eten op tafel. En de keuken was helemaal spik en span. Dat was voor mij een soort magic. Maar dat is dus bij jou eigenlijk ook. Ja, bij Karim nog meer, moet ik eerlijk zeggen. Oh ja, die heeft het die helemaal. Nog keuriger en netter, ja. Heerlijk. En die vindt ook... maar dat zie je ook bij de Bake Off, zeg maar. Ja. Ik volg naar de British Bake Off. Die is nu de nieuwe. Maar daar, hoe netter je workspace is, zeg maar... Hoe beter het ook voor je is. Hoe minder chaotisch je in de keuken bent. Je wordt er gewoon rustig van. Ja, ik vind het altijd best wel moeilijk. Mijn broer is ook zo'n keukenontploffer. Maar dan eet je in zijn keuken. En dan zie je dat hij heeft al lekker gekookt, daar niet van. Maar je ziet wel daar de ontploffing helemaal nog. Terwijl je zit te eten. Ja. Maar ja, hij kan het niet anders. Ik krijg van. Zie dat het. Dat het veel te lang duurt. We moeten sterren geven voor de afwas. Drie sterren. Ik bedoel, ik vind het niet leuk om te doen, maar. Het heeft ook wel iets tevredenstellends. Ik zal jou verrassen. Oh, nou, daar komt hij. Bek valt open. 5 sterren. Omdat ik ben heel vaak op verjaardagen ook, sta ik in de keuken af te wassen. Omdat ik vind dat heel gezellig. Ja. En die pluim. Wij vieren zelf niet echt van die verjaardagen. Maar bij verjaardag van andere mensen ben ik heel vaak in de keuken. Zeg ik doe even de glazen wel en zo. Omdat ik vind dat heel gezellig. Dat heeft iets... Ja, het heeft ook wel iets gezelligs. Het heeft iets gezelligs. Ja. Dus ik vind dat... het heeft iets... Kruimeltje, een beetje Siske de Rat. En het is niet met van koken met keuken. Heel veel concentratie en ingewikkeld. Het is gewoon een makkelijk klusje wat je al kletsende kan doen. Ja, dat is waar. Het is ook vroeger op verjaardagen was. Ja, dan gaan we nog langer praten. Maar het is wel zo. Het is wel nodig. Waren mijn tantes altijd allemaal in de keuken. En dan werd er in de keuken altijd. Daar was het gezelligste. Daar was het gezelligste. En daar ging dan ook mee helpen en zo. Ja, nou, dus tante Wil natuurlijk ook gewoon met haar baan bezig. Ja, maar die kwam niet op dat soort dagen. Oh. Want dan hadden we echte tantes. Oh ja, ze was niet echt. Ik kom niet uit Tilburg, dus ik snap dat systeem. Nee, dat is een beetje verzonnen tante. Maar goed. Afwasstand. We gaan naar de privé. Ja. En daar staat natuurlijk Pierre Cardner voor op. Want Pierre Cardner is overleden. Ja. En dat is... vind ik altijd in Nederland altijd een beetje... Dat doen altijd mensen een beetje zo van... Oh, Pierre Cardner. Ik weet nog wel dat... toen was Mieke Telkamp overleden. En dat jaar deed... dat klinkt heel stom. Nee, maar toen deed Claudia de Breij de oudejaars. Ja. En die is natuurlijk een goede vriendin van jou. Ja, gek op haar. Ja, gek op haar. Maar toen deed ze ook zo'n heel flauwe grap over Mieke Telkamp. Dat ik dacht... Nou, dat
waarom zou je nou... Dat is gewoon een mevrouw die dat jaar doodgegaan heeft. Ook familie en zo. Waarom moet je in, ja, waarom mag dat wel over Mieke Telkamp? En dan gaan ze over, weet ik veel wat, Jeroen Brouwer. Dat zijn ze dan allemaal heel... Ik weet niet of Jeroen Brouwer zegt in haar oudejaarsconferenties. Nee, maar ik vind dat niet goed. En dat vind ik bij Pierre Cardo. Er waren ook mensen die dat een beetje zo schamper over deden. Terwijl ik denk, die man heeft hartstikke veel nummers geschreven. Of, ja, weet ik veel waar. Mm. Maar dat vind ik jammer. Want die man heeft echt wel veel betekend voor het Nederlandse lied. En of je nou van houdt of niet. Het is iemand die heel hard gewerkt heeft en dingen heeft gedaan. Dus ik vind dat je daar met respect... Er staat ook zijn miljoenen, zijn geheimen. Zou hij echt miljoenen euro's hebben? Waarom stierf hij zo stilletjes? Zijn liefdes, zijn miljoenen, zijn geheimen, zijn dood. Ja, zeker heeft miljoenen. Als je een lied schrijft, dat Café en Haven... Dat is door Heino en weet ik veel wat. En dan wordt er overal nog steeds gedraaid, nog steeds... Ja, dat is waar. Dat is natuurlijk wel de gift that keeps on giving. En Smurfenlied en zo. Dat zijn en de Maspilaan was niet van hem. Maar in ieder geval, het maakt eigenlijk niet uit. Nee, Smurfenlied kun je ook wel mee binnenlopen, denk ik. Ja, daarom. Ja, dus, dat is waar. Dus daar heeft hij miljoenen aan verdiend. En hij woonde in zo'n rietveldhuis. Ja, grappig. Ik heb het wel eens. Had hij wel heel wel stalt ingericht, overigens. Ja, niet heel rietveldiaans. Dat is ieder zijn eigen meug. In zijn heus. Maar verder over de dood niet zo goed. Kijk, verliet Dirk Zeelenberg zijn zus voor een andere. Dirk Zeelenberg, die is dan. Maar ik vind altijd. Die is ook trouwambtenaar, hè? Ja, dat is wel weer grappig in dit geval dat hij zelf gescheiden is. Ja, nou, volgens mij is het nog niet helemaal officieel gescheiden. Oh. Maar goed, daar gaat het eigenlijk niet over. Want ik vind altijd scheiding en zo. En nee, mensen die leuk. Elkaar die vreemd gaan, zeg maar. Dat vind ik minder interessant. Maar wat ik wel leuk vind, is dit is door Edwin Bredius geschreven. Dat was dus was de sterfverslaggever. De sterfverslaggever is inmiddels een collega gewoon van Evert Zandgoed. Want die vindt toch, ja, sterfverslaggever, dan moet je wel iets meer in huis hebben. Dan maar Edwin kan het weer worden misschien. Bredius, ja. Maar goed, dus heeft hij een stuk geschreven. Maar dan gaat hij ineens in dit stuk, gaat hij ineens schreeuwen. Staat ineens allemaal zinnen met hele grote... Zie je dat? Dat is maar dan... dat is per ongeluk op caps lock gedrukt, nee, lijkt dat wel. Lijkt, nee, dat maar is niet per ongeluk. Wat is dan het schreeuwdeel? Dus tekenend is wellicht dat Dirk in eerste instantie het huis had verlaten... maar nu zelf weer woonachtig is in het appartement... dat hij vroeger met Suus en de kinderen deelde. Dan begint hij te schreeuwen. Verhalen gaan om dat Dirk zich als naamgenoot de kruidenier zou gedragen... als het aankomt op het betalen van de alimentatie. Jeetje. Dat is dan... Dat is allemaal caps lock. Ja. Dat schreeuwt hij helemaal. Dus dat hij gierig is. En en dan... Is het nieuwe stijl van Edwin Bredius. Ja, want Edwin heeft ook wel zijn eigen ideeën over Dirk Zeelenberg in het stuk verwerkt. Oh, want ja. die heeft wel een mening erover. Die heeft wel een mening erover. Hij zat dan in die ene divorce, in die hitserie. Ja. En toen werd hij ineens heel bekend. En hij werd herkend op straat en wist zijn plotselinge populariteit handig te verzilveren met allerhande reclame en sponsordeeltjes. Dirk, kortom, was een ster geworden en daar genoot hij van. Misschien wel een beetje te veel, want Dirk ging ook de gezelligheid buitenshuis zoeken. Hij ging aan zijn gewicht werken en liet zich daar tegelijkertijd voor betalen door een afvalkliniek. Dirk ging volgens ingewijden naast zijn misschien ook wel gesponsorde schoenen lopen. Ja, misschien ook wel gesponsord. Ja, nu begint het wel heel erg speculatief. Dan moet ik heel erg om lachen. Hij ging naast zijn misschien wel gesponsorde schoenen lopen. Ja, dat vind ik wel. Dat vind ik dan wel weer leuk verzonnen van Edwin Bredius. Ja, maar hij houdt wat slagen om de arm, maar hij verzint gewoon een deel zelf. En hij heeft ook niet heel veel sympathie voor Dirk Zeelenberg. Nee, dat blijkt wel uit want dit hele stuk. Niet overal subtiel. Tussendoor probeert hij Dirk nog even een heel klein beetje misschien onderuit wel gesponsorde hak te zetten. En dan hebben we Jan Uriot Showtime, natuurlijk. Ja. Wie heeft hij gebeld? Kees Versluis, 56. Help me even. Ja, ik wist ook niet. Oh, jij wist het ook niet. Ja. Oh, god, ik dacht dat maar die wordt niet uitgelegd. Want de eerste vraag is meteen al helemaal in de kerstsfeer, zegt hij. Ja, uit het niks ineens. En dan zegt Kees, op zijn beurt natuurlijk, want dat is heel overduidelijk zijn beurt. Ja, joh, ik ben al druk aan het oefenen voor een recital dat ik geef. Een recital dat ik geef. Nee, dat klopt niet. Nee, die ik geef, toch? Ja. Dat ik geef op 9 december in de Laurenskerk van Rotterdam. Wat ga je daar zingen? Alle kerstnummers die mijn grootheld Elvis Presley ook heeft gezongen. Dus ik, zo kom ik erachter. Hij is, ja, hij langzaam is via close reading kom je erachter wie hij is. Ja, en ik kijk uit naar 2023, zegt hij op een gegeven moment, waarin ik wederom een concert wil geven in het Scheveningse AFAS Circus Theater.
Welke datum is dat dan? Vraagt Jan Uriot. Want is het duidelijk welke? Ze zijn elkaar wel ballen aan het toespelen. Een klein stukje. Het is wel een opgezet promotieplan. En is er ook een website van? En daar wordt er even naar gekeken. Tot eind december staat daar Aladdin. Het zou leuk vinden als ik daar in de maand mei terecht kan. Vorig jaar mei vond immers mijn eerste soloconcert ook plaats in het Circus Theater. Nou, ik vind het wel wonderlijk. Dit hebben we allemaal zwaar gemist. Maar er komt, hier komt het. Alle media-aandacht ging toen naar Glennis Grace, die iets in een Amsterdamse supermarkt had uitgespookt. En er was gedoe rondom André Hazes. Het mooie nieuws dat ik een concert gaf, werd daardoor totaal ondergesneeuwd. Ja, anders had hij natuurlijk in het journaal gezeten. Laten we wel wezen. Als het is weer Glennis Grace schuld. Altijd de schuld van Glennis Grace. Ze heeft dat zijn zes maanden het nieuws gedomineerd. Dat zijn carrière niet van de grond kwam, is ook Glennis Grace. Maar Poetin hoor je nooit iemand. Maar dat altijd maar Glennis Grace. Maar daar denkt ze niet aan. En jij bent heel erg van Funda, hè? Ja. En dat is Marit van Bohemen ook. Oh, leuk. Ja, 51. En die begint elke ochtend een rondje huizensite Funda. Ja. En ik heb nu dat programma, dat tv-programma gezien. Oh, dat is iets met over huizen. Huizen kijken. Ja. Met huizen die te koop staan, daar kijken ze binnen. Ja. Daar had ik veel van verwacht. Ja. Ik hoorde daar goede dingen over. Ik heb over het nog niet. Ja. Ik vind het tegenvallend. Ja, want dan doen ze altijd hele rare huizen. Weet je wel, dat ik denk, ja, ik wil gewoon gewone huizen kijken. Ja, nou, het is moeilijk, dacht ik ook, om zo'n programma te maken wat helemaal voor mij dan mij zou bevredigen. Nee, want dat zou ook allemaal huizen in Upstate New York moeten zijn. Ja, toch, precies. Eigenlijk, ik ben door een huis niet snel bevredigd. En het moet bij mij ook net, het moet niet te raar zijn. Nee. Maar het moet ook weer niet... Nee, heel simpel, maar er zijn. Moeten wel spulletjes in staan. Het moet niet een soort witte sprong met een beige bank zijn. Maar het is moeilijk om daar een format bij te doen. Want dat is, ja... Vind maar eens dat huis. Vind maar eens dat huis. Oh, en Siep, nog even over dan maken we even het privé af. Siep van de Ploeg die heeft zijn tv het huis uit gedaan. Ik heb namelijk liever dat mijn kinderen buiten spelen en hun fantasie gebruiken. Denk ik, ja, Siep, dat is voor kinderen helemaal niet leuk, want die komen op school. Ja, en dan gaat het allemaal ergens over. De E-team te en dan praten. Kunnen zij nergens over meepraten. Nee. Zij zijn een soort waltons die daar. Ja, we hebben buiten gespeeld. Ja, we hebben buiten gespeeld. Wij weten van niks. Wat is er oorlog? Dus ik vind. Bovendien, kinderen, ja, ze kijken niet alleen maar tv. Ze hebben ook nog allemaal andere kleine schermpjes. Daarom, dus Siep, als we jou een ding... Want dan gaan ze... Ja, want bij opa en oma mogen ze wel tv kijken. Dus dan willen ze liever naar opa en oma. En als ze thuis zijn, dan komen moet ze je ook thuis. Niet hebben. Wie is Siep van de Ploeg? Siep van de Ploeg is van... Of van Bluff? Nee, van de Kast. Of van Nee. Of zoiets. Die van, een zanger? Nee, ja. een zanger. Van Wisnewa. Die had een soort Fries nummer. Is toch Siep van de Ploeg? Nee, dat is toch... Jawel, Siep van de Ploeg is van Fries van... Wisten we. Ja, het probleem. Oké, het probleem. Ik ben 27 jaar, man, en heb tot nu toe nooit een vriendin gehad. Tijdens mijn studie en ook daarna is het er maar niet van gekomen. Ik vind het moeilijk om een partner te vinden en vraag me ook af hoe het anderen wel lukt. Ik leer via mijn werk of via vrienden veel nieuwe mensen kennen en daar zitten ook mensen tussen die ik leuk vind. Maar als het komt op de eerste stap zetten, heb ik een enorme blokkade. Mijn verlegenheid en religieuze opvoeding helpen wat dat betreft ook niet mee. Nu kan ik prima alleen leven en vind ik het leven als single ook geen hel. Toch zou ik het leuk vinden als ik, net als iedereen in mijn omgeving, iemand kan vinden. Omdat ik tot nu toe nooit een vriendin heb gehad, vind ik het moeilijk om dit te bespreken met een toekomstige partner. En ook dit zorgt voor extra ongemak. Ik heb overwogen een seksuoloog te bezoeken, maar kreeg niet de indruk dat zij iets kunnen met dit probleem. Ja, reëel probleem natuurlijk. Ja. We kregen heel veel, echt hele aardige reacties. Heel aardige reacties. Op Instagram. Super lief. Ook echt wel goede tips. Bijvoorbeeld wat ik niet wist over christelijke dating apps. Ja. Nou, had ik geen idee dat dat bestond. Nee. Maar misschien is dat dan iets fijner, kan ik me voorstellen, als je echt best wel heel religieus bent of heel erg in die trant bent opgevoed, dat anderen dat begrijpen. Ja. Dat vond ik al een goeie. Zeker. Ik zou me, maar goed, dat is heel makkelijk gezegd vanuit mij, maar leeftijd is maar een nummer. En
En dat is ook altijd in relatie tot anderen. Van ja, ik heb nog nooit en ik ben al zo oud en ja. ik heb nog nooit. Daar zou ik mezelf, dat zou ik proberen los te koppelen ja. in mijn hoofd. Want ja. anders maak je er zo'n groot ding van. En jij leeft je eigen leven op het moment dat jij het leeft. Ja, en dan zoals kan jij het ook doet. Gewoon nog allemaal komen. Precies, daarom. Ja. Dus ik zou me daar helemaal geen zorgen nee. over maken. En er kwamen ook een aantal met een. Dan moet je ook nog even terugkijken. Een aantal met tips van bijvoorbeeld een reisbureau. Ja. Wat van die kleine trips doet naar de Ardennen, zag ja. ik en zo. En dat is niet per se op een relatie, maar dat is wel op dat je gewoon onder de mensen bent. Ja. En dat je wat langer met elkaar ja. kan kletsen. Want ik zag ook een aantal dingen van goh, ja, je moet gewoon, het komt vanzelf. Het nee, komt dat niet is te altijd makkelijk. Vanzelf. Dat is te makkelijk. Ja, want op een dag staat ze voor je. Ja, dat is te makkelijk gezegd. Nee, en ik kan me ook voorstellen wat hij zegt over die blokkade. Die blokkade ja. bestaat ook nog. Dus al staat ze voor je neus, misschien ben je te geblokkeerd of te verlegen om er dan wat mee te doen. Ja. Dat is natuurlijk ja. echt best wel lastig. En daarom denk ik altijd dat ervaring, om daar ervaring op ja. te doen met nieuwe mensen omgaan, dingen. Ga gewoon een aantal weekenden lekker weg ja. met een groep. Nou ja, en wat mensen ook zeiden over de algemene dating apps zoals Tinder en zo. Je kan het ook zien, niet van oké, nu ga ik op Tinder en nu ga ik mijn vriendin vinden. Maar nu ga ik op Tinder en nu ga ik überhaupt dating ervaring opdoen. Namelijk gewoon eens een kop koffie drinken met iemand. Precies. Zonder dat het een collega is of de vriendin van een vriendin. Maar gewoon echt. En een zonder soort dat je denkt, dit moet de vrouw van mijn nee, leven worden. Helemaal niet. Iemand zei ook, misschien kan je er zelfs ook wel een beetje eerlijk over zijn. Gewoon zeggen van, ik ben ook gewoon een beetje onbevangen en ik ben een beetje aan het rondkoekeloeren. Ja. Dan is het allemaal niet zo beladen. Precies. Niemand heeft ook wel een gezin en kinderen. En er zijn natuurlijk heel veel mensen die dat. En dan gewoon een kopje koffie al. Ja. En wat ook iemand zei, dat was ook wel. Denk nou niet alleen aan Tinder. Er zijn ook gewoon nog ouderwetse waar je gewoon jezelf in kan schrijven. Die ja. echt op zoek gaan. En de vrouwen die zich daarop inzetten, die willen ook iets serieuzer. Ja, die zijn waar. Ook dat minder is niet zo'n vluchtig. Soort vleesmarkt als ja. die dating apps. Ja, ja, want eer dat je dat nu in deze periode nog gaat doen, dan wil je het echt wel serieus aanpakken. Ja, dat is ook wel weer dat waar. Zou ook een goede ja. zijn. Want je bedoelt een echt relatie bemiddelingsbureau. Ja. En daar doe je ook dan af en toe even een kop koffie met iemand. Ja. Als eerste keer. En dat, dan word je een beetje in het zadel geholpen. Ja. Want je moet volgens mij een beetje gewoon begeleid. Ja, en dat de zenuwen, de angst er een beetje van afgaat, zeg ja, maar. Ja, doordat je het meerdere keren gewoon afspreekt met ja. mensen. Dat je denkt, oh, dan gaan we gewoon weer even naar dat kopje koffie. Ja, precies. En ik zou ook als hulp niet zozeer een seksuoloog inschakelen. Nee. Want die is er echt voor seksproblemen. Maar een psycholoog lijkt me helemaal niet zo gek om nee. je over de wat verlegenheidsdingen. Daar kan je natuurlijk ook trucs voor leren om daar een beetje overheen te zetten. Ja, een aantal praktische dingen die je kunnen helpen. Ja. Weet je wel? Dat je altijd zorgt, weet ik voor wat. Stel voor zo'n kop koffie, dat je altijd zorgt dat je als eerste bent. Of ja. dat je, weet ik voor wat voor tips. Ja, er zijn natuurlijk wel. Het is ook helemaal niet erg als je verlegen bent hoor. Ik nee. vind het ook best wel charmant als mensen een ja. beetje verlegen zijn. Dus dat is helemaal niet een slechte eigenschap. Nee. Maar het moet je natuurlijk niet in de weg zitten. Als je echt blokkeert. Ja. Of als je. Snap je daardoor een soort totaal anders lijkt dan je eigenlijk bent? Ja, of zo. Misschien ben je eigenlijk wel heel outgoing en lacherig. En dat Precies. is jammer als het dan helemaal niet te zien is. Ja, dus, maar dat is niet de taak van de seksuoloog. Nee, dat is echt een psycholoog. En die kan je er echt mee helpen. Ja, zeker. Dus ik zou van die kleine stapjes zetten gewoon. En, ja. Als Tinder inderdaad allemaal te snel gaat, ga gewoon naar zo'n bureau toe. Ja. Ga gewoon het iets dan degelijker. Meer de eikenhouten methode. Ja. En ook die zijn christelijke. Zijn die zijn ja, er mocht ook, je dat namelijk. Willen. Misschien wil je ja. helemaal juist loskomen. Dat kan ja, ook, maar daarom. Dan moet je er je suiker niet naartoe gaan. Nee, maar, dan maar moet anders, je naar de antichrist. De heidense. Bemiddelingsbureau. Ja. Ja. Nou ja. Ik vind dit goede tips. Vind ik ook. Succes. En ga lekker een weekend weg. Heerlijk. Laat ons even weten hoe het allemaal afloopt. Misschien over een jaartje of zo. Precies. Krijgen we wel een mailtje. Nou, dit was het. Dan zien we elkaar tot woensdag weer. Zeker, bij Podimo. Over thee. Ja. En wij zien elkaar volgende week weer. Tot dan.